kort mee aan Meld Misdaad Anoniem. Wat vindt u daarvan? Als misdaad anoniem, ik probeer de misdaad natuurlijk graag gewoon dat die zichtbaar is. Maar anoniem vind ik wel iets bijzonders, ja. Maar doordat u contact opneemt met Meld Misdaad Anoniem, wordt de misdaad wel zichtbaarder. Het wordt inderdaad zichtbaarder, maar ik hoop er niet zoveel bij te betrokken te worden. Inderdaad, ik vind het wel heel lastig, ja. Ik vind het wel een heel lastig onderwerp. Nou, ik vind het juist een hele goede mogelijkheid. Want ik denk dat dan juist ook de mensen meer naar buiten durven te komen om het ook te melden. Want en niet gelijk angstig hoeven te zijn dat ze achtervolgd gaan worden en zo. Dus ik denk wel dat het een goede zaak is. Ja, dat kan ik me wel voorstellen. Dat ze dat heel vervelend vinden als ze iemand goed kennen en het dan toch gaan melden. Ik vind het prima. Dat mag echt wel hoor, een keer. En waarom mag dat volgens u wel een keer? Omdat er heel veel wordt gedaan. Inbraken en alles. Vind ik een goed initiatief. Ja, dat lijkt mij alleen maar goed. En waarom vindt u dat een goede zaak? Nou, hoe minder misdaad, hoe minder problemen en gezeik op straat. Ik vind dat heel positief, ja. En we moeten er veel meer gebruik van maken. En wat vindt u daar zo positief aan? Dat er een misdaad gemeld wordt. En hopelijk dat er dan ook wat aan gedaan wordt. Ja, dat ligt eraan wat het is natuurlijk. Bij elk klein akkefietje denk je wel even na, kan ik het misschien zelf oplossen? Maar als het wat ernstigs is, ja, tuurlijk. Zou wel voor de samenleving het beste zijn, lijkt mij. Zeker. Ik zal zeker en zeker een melding doen. En aan welke gevallen denkt u dan bijvoorbeeld? In elke geval. Ik zit te denken als het bij mij op de deur komt, zoiets. Natuurlijk, in elk geval. Als ik zie dat de mensen onheusbeherend zijn. Waar ik denk van, ik ga me niet mee bemoeien, maar ik ga hulp zoeken. Ik vind het nog wel heel ingewikkeld. Wat maakt dat zo ingewikkeld, nou, u belt of niet? Ik hou van transparantie. In die zin van, een politie heeft zijn functie, we hebben de startswachters hebben zijn functie. En we proberen zoveel mogelijk met de middelen die er zijn, een goede, een veilige omgeving te creëren. En als misdaad anoniem en als je daar als burger in zit, dat vind ik wel heel lastig. Ik denk dat de criminaliteit hier wel veel, veel hoger is dan we denken. En we zien bij ons bijvoorbeeld aan de flat dat helemaal achter de parkeerplaats een drugszone gedeeld en zo. Maar als je dat gewoon gaat doorgeven met je naam en adres, daar ben ik niet van plan, dan heb ik dit hele spul op mijn dak. Kunt u zich voorstellen dat sommige mensen moeite ermee hebben om misdaad anoniem te melden? Nee, dat kan ik me dan weer niet voorstellen. Nee, want ik denk dat het juist voor jezelf ook een beetje een bescherming geeft. Als er bij u in de wijk een drugslab zou zijn en u weet dat en het zou kunnen ontploffen, daar zou u dan wel melding van maken? Daar zou ik dan wel melding van willen maken en dan misschien inderdaad ook wel anoniem, want ja, je weet nooit met zulke gasten dan. Het gaat meestal om dingen die niet door de burger kunnen. Juist, juist. En die mogelijk gevaar kunnen opleveren. Dat klopt. En dan moet er ook wat aan gedaan worden. Ja. En dat is de tweede stap. Ja. Als je ze belt, als ze dan ook maar komen. Want ik ben zo iemand die hier de hele dag rondstreunt en elke keer dezelfde mensen bij ons rond het huis zien wandelen. En als je dat meldt en zegt, ja, moet je maar bellen als ze er zijn. Ik zeg ja, dan komen jullie niet. En in welk geval zou u dat doen? Voor inbraak, want er komen bij ons acht huis komen ook regelmatig gespuis. Dat vind ik niet klopt. Voorgedaan niks. Ze kunnen zo acht bij ons komen. Het ligt eraan wat het is. Misschien als het bij mensen thuis is, dat je denkt, oh dat klopt niet. Dan ga je misschien eerst zelf vragen, kan ik behulpzaam ergens mee zijn? Ja. En wanneer het heel dicht bij u in de buurt zou zijn? Hetzelfde. Dan zou ik aanbellen en dan zou ik vragen, kan ik wat voor jullie betekenen? Dat kan. Tuurlijk kan ik ook proberen. Ik moet ook bijdragen aan de veilige omgeving. Maar ik denk meer door mezelf veilig te gedragen en ook niet uit te lokken wat dingen zijn, denk ik dat ik mijn steentje even wel bijdraag. Ja. En gelukkig kom ik het ook weinig tegen. Ja. En hier voel ik me in Almelo ook altijd op mijn gemak. Stel, bij u in de buurt bevindt zich een drugslab. Ja. Dat zou kunnen exploderen. Ja. Wat zou u met die kennis doen? Dat is ook een moeilijke vraag.
Dat is een moeilijke vraag. Potori, wat zou ik daar nou mee doen? Ja, je overvalt me daar echt wel mee hoor, die vraag. In welk geval zou u meldmisdaad anoniem bellen? Als ik zie dat mensen onheusbeherend zijn. Waar ik denk van, ik ga me niet meer bemoeien, maar ik ga hulp zoeken voor de betreffende persoon. Meld misdaad anoniem is een goed middel om bepaalde dingen aan de kaak te stellen. Ja, vind ik wel. Dan verwacht ik dat er mee aan het werk wordt gegaan. Dat er wat meer gedaan wordt in ieder geval. Ja, ja dat ben ik wel voor. Waar trekt een burger de grens? Waar trekt een burger de grens? Dat voel je bij mij dat ik dat moeilijk vind. Ja. Ik vertrouw echt op politie. Ik vertrouw echt op burgerwacht. Dat klopt inderdaad. Maar om als burger, als anoniem daarin te gaan, ik vind het heel moeilijk. U vindt het dus een goed initiatief? Heel goed. Dank u wel. Ze moeten gewoon eerlijk zijn. Dank u wel. En gewoon bellen. Ja, dus...